is Caitlin van Made by Caitlin. Ik kom jullie dus zeggen dat er een tweede vlog is. Sorry, hij is veel aan de zee. Maar de andere keer, het is 2 stukken in aan de zee en een stukje nog. Ik zit dus in het restaurant Chagall, wat ik jullie in mijn eerste vlog had gezegd dat dat mijn lievelingsrestaurant was. En ik sta ook nu momenteel in het toilet om niet te veel lawaai van de mensen te hebben. En ik ga jullie nu een stukje boven laten zien van de Chagall. Dat is hier zo mooi met alle schilderijen. En kom. Je kunt zien. We kunnen dan deuk. Dat wordt dan nog niet echt niet. Een appartement, weer een appartement. Maar als je van een dubbele kamer in een hoofd komt, dat kost 400 €.